Ich springe die Ball. Also unabsichtliches Handspiel. Ja, so ist es. Aber noch was anderes. Haben Sie das Eck schon vorher gewusst von Manny Kalt oder haben Sie auf den Fuß geschaut? Wie war das? Nein, ik kon even goed. Op die moment kon ik zeggen, Kalt, ik geef die straf, die hele... Bonjour, chers élèves de l'école Hans Olive Vrotendoorn. Pourquoi c'est important d'étudier les langues européennes? Tout simplement pour voyager, pour mieux aller à la rencontre des gens, communiquer, apprendre différentes cultures. Et puis aussi pour trouver un travail plus tard. Je pense que c'est un véritable atout à mettre sur votre CV. Celebramos y promovemos el aprendizaje de los idiomas. ¿Por qué? Porque es importante conocer idiomas. Mijn favoriete Engelse woord is nincompoop. Dat wil zeggen een silly person, een idioot is. Psst, venez. Mon mot favori c'est chuchoter. Shh. Moneda que está en la mano, tal vez se debe guardar. La monedita del alma se pierde si no se da. Ik heb een zin gekozen, of een gedicht van Machado. Het gaat erover dat geld in je hand, kan je misschien houden, maar de rijkdom, de stuivers hier van je ziel, verlies je als je ze niet weggeeft. Dus ik wens jullie een schitterende dag van de Europese talen toe en zorg dat je die monedita de alma deelt met iedereen die je kent. Yes, we can. Yes, we did. Yes, we can. Thank you. God bless you. Mein Lieblingswort könnte natürlich Schmetterling sein, denn es ist ein sehr schönes Wort. Man muss es nur mit Liebe aussprechen, aber es ist nicht Schmetterling. Mein Lieblingswort ist Fingerspitzengefühl. Warum? Weil das so ein positives Wort ist. Wir haben alle Fingerspitzengefühl für irgendetwas. Wir wissen es nicht, wir können es vielleicht nicht so gut, aber wir fühlen es. Fingerspitzengefühl. Un de mes mots favoris de la langue française est le mot un oiseau. En anglais, on dit bird. En néerlandais, on dit vogel. Mais rien de plus beau que le mot un oiseau. Ciao a tutti, hallo iedereen. Ik stel jullie mijn favoriete woord voor. Het is een woord dat jullie kennen in het Italiaans. Tiramisu. Iedereen heeft het wel eens geproefd, alles gegeten. Maar wat betekent het eigenlijk? Wel, tiramisu trekt mij naar boven en figuurlijk dus monter mij op. Als je een portie tiramisu gegeten hebt, dan word je er automatisch super vrolijk van. Ciao! Buongiorno studenti del College Hans Olive Vrotendoorn. Ritengo che sia importante imparare diverse lingue europee perché ti permette di integrarsi più facilmente e confrontarsi e capire più profondamente culture diverse. To bamboozle. To bamboozle means to deceive, to trick or to mislead. As in, the Manchester City attacker bamboozled the Norwich defence. To bamboozle, misleading. Buongiorno, salve. L'italiano è una lingua bellissima e la parola che ho scelta è una parola che si chiama la sprezzatura. Ce dessert, il était vraiment époustouflant. Ou ce garçon, ou cette fille, elle était époustouflante. Et aussi la manière de prononcer le mot avec les lèvres bien à l'avant. In het Nederlands, als je spreekt, zit dat meer achteraan in je keel. Maar in het Frans, en français, les lèvres sont vraiment comme ça. Époustouflant. Voilà, c'était mon mot. Farfalla, het zachtste woord in het Italiaans, betekent vlinder. En als je farfalla zegt, dan hoor je de vlinder fladderen in de wind. Serendipity betekent toeval, lot. Maar de mooiste betekenis is eigenlijk iets zoeken en iets veel mooier vinden. Ik heb gekozen voor het Duitse woord Leitmotiv. Leitmotiv is een begrip uit de muziek, uitgevonden door muziekcritici in de 19e eeuw, om te verwijzen naar operas van Weber en Wagner onder andere. We hebben zo vieles geschafft, we schaffen dat. We schaffen dat. Mijn lievelingswoordje in het Grieks, maar tevens ook een heel interessant woordje om te blijven onthouden, is philia. En dat betekent vriendschap. Mijn favoriete woord is het Latijnse woord appropinquare.
betekent naderen. De vertaling is niet veel soeps. Maar waarom is dat mijn favoriete woord? Omdat leerlingen dat altijd zo moeilijk vinden en omdat ze daar heel veel fouten aan schrijven. Pandiculation. It's a zany word, so that's why I picked it. It means waking up, stretching and yawning at the same time. We don't have a word in Dutch for that. That's why I picked it. Mijn favoriet Frans woord is chouchouter. Het komt van het woordje chou, wat kool betekent. En dat wordt gebruikt bij choucroute, chou-fleur, chou à la crème. Maar ook in de uitdrukking mon petit chou, liefje, schatje, vandaar verwennen, vertroetelen. Mijn favoriete woord is een Engels woord en is het woordje go-between. Dat komt uit de tijd dat er nog geen e-mails waren, dat als mensen elkaar wilden ontmoeten, ze het nog via een gewoon briefje moesten doen. En als dat in het geheim was, kon dat niet via de post. En dan sprak je iemand aan, een tussenpersoon, een go-between, die het briefje van jou naar de ander bracht. Romantisch toch? Een heel romantische taal, het Engels.